Hier is een bloemetje voor jou. Want jij staat altijd voor me klaar en nooit wil jij er iets voor terug. Hoeveel ik van je hou. Ja, Joeke. Ja, dat zegt dit bloemetje, daarom is dit bloemetje voor jou. Dit is met het voor het heerlijke, prachtige, mooie bloemke. En op locatie stond Martin Kloetstra ergens in de Westrijn. Martin, kan je eens even vertellen waar het ongeveer best en was just? Meer hoest dan net te zeggen, maar gewoon even een keer geweest best en was het belimmest. Nou, wat ik hier omheen is, joh, dat is een rustige stritte met het Sintje lekker skins, zoals in de rest van Noord-Friesland. En het is de Bjerken in de Westrijn. Want deze keer is het best wel een heftig blomke. Het blomke gaat naar een persoon die helaas onder vreselijke ziekte kanker lijdt. En het is onbekend hoe lang deze persoon nog in het midden is van zijn leefstens is maar. De kippenvel komt me op het Ja, jaar. maar klik. In tijden dat deze man door de stritten van de Westrijn rond bij de Hoen, wie hij altijd een prut op de voetbalveld te zien. En hij had een enorm prutte contacten had er op die. Hij had een tijd, waarom had er zijn dat het lichaam het net in aankomt, maar door de steun van alle mensen wordt Molle altijd best een beetje sterkt. Martin, doe best daar in de buurt. Kan je eens even vertellen hoe dat blomke eruit zit? Wees sure dat straks natuurlijk alweer op de site wel hoe dat blomke eruit zit, maar ik wil graag even weten van mij. Het is een prachtig mooi bosje bloem van de bloemende planten Hoekstrui dan wordt. En er zit mooi roze in, er zit, zelfs natuurlijk groen in, maar dat was er iets verkeerd natuurlijk. Peers zit erin, in verschillende kleuren, een beetje donkerpeers, lichtpeers, mooi wiet er terugheen. En ja, het is allemaal al wel een mooi fleurig bosje. Nou, ik zou zeggen, ren naar die torta, vleur erheen. Ik ben nieuwsgierig wat er gaat gebeuren. Volk! We staan weer op een goed volk. Goed volk! Martin? Goeiedag! Mag even binnenkomen? Oké. Je bent Molle, of net? Ja, Molle Heidbut. Ja, du bist ik ben er meer wel. Ik ben Martin van RTV NOF. En ik ga een bosje bloemen voor jou. Hartstikke mooi. Het is een cadeautje van hier die jou even een hart onder de riem moet steken. Omdat ze zo volle bewondering had voor de manier waarop het jou in het leven stjenne. Ja, dat is ik zo. Ik moest eigenlijk met jou in het ziekenhuis staan, maar ik kan ook zware longontsteking, dat onderdrukken ze nou in mijn prednison en een antibiotica, maar dokter Wies me hier dat het nou wel over is hoor. Wat is nou? Nee, dan maar in web al je man die even. Nou ja, het is natuurlijk net niks, dus... Nee, dit praten mooi man. Ja, dus ik jou je bij deze. Ja, hartstikke mooi. Ik weet net van water komen, in ieder geval dekken van haar. Hier komt van Pieter. Bedankt. Ik kom van Pieter. Pieter. Pieter Santema. Pieter Santema. Oh, Pieter Santema, wat leuk hoor. Wijs genoeg, hè? Oh ja, daarom zei je altijd, maar het was sorry dat ze een 12 uur thuis bent. Ja, nou hartstikke mooi met Pieter, maar ja, net als hoe heet je met Rolf? Nee. RTV NOF. Ja, RTF, ja, RTV NOF. Dankjewel Pieter. Hier luistert nou, dus Ja, ik weet niet of wat je hem zeggen willen. Ja, Pieter jongen, bedankt jongen. En succes met het programma van Media. RTV NOS.